Ja, die met het subtiele samen naar de kloot. En als dat vandaag gaat gebeuren, dan gaan de prinsen van Maastricht. En het zit dat mij, want die zien we hebben sowieso een ganse zaal vol met vastelovend toppers. En één vastelovend tapper. Gilbert, wat een mooie medaille. Ja, dat is van bij ons in Ieper, voor een club van oud-prinsen. OPEC. De oud-prinsen Ieperclub. Ja. Ja, dat is een radioleggen die hè? Ja, ik weet het. Voor hen ook 50 leden. En wanneer waren ook Jor? 1985. Dat waren schoon Jor, hè? Dat waren heel schön, ja. Ja, en toen had ik dat een beetje geproefd en toen dacht ik, ja, dan moest je zelf ook met een cafeetje gewoon beginnen in het dorp. Want dan ben je eigenlijk in de Jor een beetje prins. Inderdaad. Dat was heel slim. En nu moeten we ons vandaag even zorgen. Wij zien er ook een beetje aan verslavend raken. Het is alweer de 4e dag en ik ben de teller los kwijt. En ik huur dat er een hoop prinsen en vastelovend schandalenmakers bij Jolien stonden op de festival. Wij dus als ik een vaatbeer taps, een blaadbeer, dan breng ik dat er dadelijk. Is dat goed? Okay. Jolien, was Thijs op dit moment? Ja, ik stond midden inderdaad voor het hoofdpodium. Het is vandaag echt van jong tot oud. De jeugd van IJsden en daar stond CV de senioren uit Stijn. Maar ik begin bij de jeugd dus. Prins. Wesley. En prinses? Anouk. Nou Wesley, wat is nu het allerleukste van dat prinsje? De optochten. Maar dat is zo niet geweest, toch? Dat denk ik wel tot de leukste wat. Oké, en tot nu toe dan? Wat ze tot nu toe hebben metgemaakt? De kinderzitting. De kinderzitting. Anouk, doe dit het eigenlijk samen met die pap, want dat is de grote prins van IJsden. Zijn er dan geen momenten geweest dat ze denkt, oh pap, oh nee. Eerlijk zeggen. Als ze danst. Oh. Nou, pap. En bedanken. Bedankt voor die oprechtheid. Ik loop door naar CV de senioren uit Stijn. Ja, een seniorenfeestje. Prinses. José. Is dat een zitfeest of een staanfeest? Een dansfeest? Een dansfeest. Ja? En, ja. Wie gaat er aan toe bij de senioren? Ja, wat ze zelf ervan maakt. Wat ze zelf ervan maakt. Nu heb ik gehoord dat hier zit dan dit jaar prins en prinses samen met je man. Maar dat zou eigenlijk 2 jaar geleden ook al kunnen gebeuren. Ja, daar hebben ze me voor 2 jaar terug hebben ze me ook al eens verwacht. En toen? Ja, toen wordt er nog niet van gekomen en hoe wel. En waarom niet? Prins Jo? Oh, en dan geen titel weer. En nu zit je naar echte senior, nu heb je er tijd voor. Vereindigen deze rij met Luc Volders van De Klomp. Hey! Ja, je denkt met aan het ALVK. Nee. Ja. Jo, is het zo? De wedstrijd voor het Zijn we wel allerslechtste vergeten. carnavalsliedje. Volledig vergeten. Maar je denkt ook met het ALVK, met hetzelfde nummer. Ja, met hetzelfde nummer. Ja, we worden bij de LVK eruit gekegeld. Ja, want je zit 21ste geboren, dat best dat dan kunt- eens na het boete. Dus LVK 21 of 8 Jan, kan je nog stemmen, sms'en? Ja, beginnen. Of zijn we daar voor te laat? Nee, luister. We zijn dus 8 Jan geworden, dus we zaten eigenlijk in de finale. 18e, de rest gaat misgegangen. Ja, de nu regels van de jury waren dus de westelijke mainstreek. Jo, heel slechte nummers, wie altijd natuurlijk. Ik ga nu op dit moment een verbinding zoeken met Henk Hover om te kijken of we dit nog kunnen herstellen. Dan gaan jullie toes even naar Frans aan de bar. Ja, en niet nog meer, maar door de 2 hooglustige hoogheden hoe de zuur van de provincie, de prins van Sittard en de prins van Maastricht. Prins Odin de eerste bezogen net de Klomp, dat zien een beetje de vasteloven schandalenmakers, zeg maar. De Tempeliers, dat is toch de gevestigde orde met de vasteloven. Nu heb jij zelf ook een verleden als schandalenmaker, want jij was vroeger van Zoeper, waar toch ook aan de onderkant een beetje... Ja, meestal een chandaal. Chandaal, mooi gezag. Maar dat was toch een beetje de kant tegen de gevestigde orde aanschep. Wat is er gebeurd hier, Odin, dat je in Nou ja, oude tijd zelf gevestigde orde ziet geworden? Ik denk dat het altijd nog het speul is. Hè? Ik bedoel, het bitje er tegenaan stampen, dat huurt erbij. Maar we hebben ook toen in de tijd van Zoeper gezag. De rijden van wat of we dat deden, dat waren de Maastrichter jeugd te betrekken bij de vasteloven. Dus eind goed, al goed. Ja, en heb je dat moeten uitleggen wie je gevraagd wordt? Of was dat eigenlijk geen discussie? Ik heb open kaart gespeeld, ik heb ze mijn ganse verleden bloed gelachen. En toch zag ze van, dat willen we toch hebben. Wie dat in Maastricht gaat, dat weten we, want dat zien we wel eens op televisie, op die merk die volstijd.
Sittard heeft een hele bijzondere manier van proclameren dat de prins er is. Want er is de prins niet eens bij. Dat klopt inderdaad. Traditioneel gezien is de prins niet aanwezig op het moment dat er oet geroepen wordt bij ons in de show in Sittard. Maar hij is natuurlijk wel 2 weken later, dat ook apart, 2 weken zit er ertussen. Daarbij is er natuurlijk opgebracht wordt door vrienden, familie, door de buurten om op dat moment te pakken. En waar is de prins dan op dat moment dat bekendgemaakt wordt? Oetrop, ja, als school zit er toe. Ik zo toe met mijn meisje of mijn nou op de bank. En verkost je inderdaad via telefoon, via het livestream, kost je wel metkijken en metgeneten, dat zeker. Apart. Ja, ontzettend leuk. En nu is het een cliché volgens mij, wat is tot nu toe het moeiste geweest, prins Odin? Ja, ik hou er allemaal niet bij. Alles is schoon. Ja, het oetropen, dat bleef inderdaad als het moment, dat zal mijn ganse leven op mijn netvlies blijven staan. Maar de trunkjes? Ik heb ze moeten wegslikken. Ja. En op welk moment zit je het meeste oet? Het heeft 2 kanten. Aan de ene kant zeg ik, mijn prinsengalen, mijn recepten, ons bezoek in Kullen, dat waren hoogtepunten, waren fantastisch. Aan de andere kant, de krankenbezoekjes, de bezoekjes op de basisscholen, wie de lutoes, die ereleden van de Marotte, dat duidt ik ook. Dat is heel vrij, maar En dan komt de optocht nog. Die van Sittard is bekend, Ja, maar ook de kinderoptocht Ja, nu zondag hè. is bekend zondag. En die zijn er weer uit. Wat is er zo bijzonder aan die Sittardse kinderoptocht dat we er ieder jaar weer bij zien? Ik denk dat ze aan de Zitterse kinderoptocht een kind zien wie breed de vasteland gedragen wordt. Wie breed de vasteland gedragen wordt. Ja, en wie breed, wie het lef onder de lui in Sittard. En ik denk dat dat onbeschrijfelijk is. Vandaar natuurlijk ook op alleen dat de uitzending genomen is. Ja, nou zul ik toch willen voorstellen, ik bedoel Maastricht, claimt toch een belangrijke vastelovensstad te zien. De Marotten zien even veel Alder, dus die zien ook belangrijk. Zullen we misschien een klein wedstrijdje Ermke drukken kunnen doen, hé? Om voor eens en voor altijd te besluiten weer. Zal ik de scepters even vasthouden? Ik geef hem even af. Ja. Prins Odin, die zit er het slechtste voor, maar die heeft ook de goedste moel, dus die moet dat ook compenseren. We zetten de lange nog op. Kun je even rapapa doen? Dan gaat hij. Ik tel eens 3, hè. 3, 2, 1, go. Nee, opnieuw. Dat waren het eerste excuus, hè? Volgens mij werd er al gezoomerd in. Dat werd al met gedaan. Het eerste excuus. Doe ze stilte in de zaal, doe ze stilte. Concentratie hier. Dit is belangrijk. Gans Limburg, kijk mee. Dit kennen ze in de ganse provincie zien, maar ook in gans het land. Is dit dat geweten dat ik het veldje minder gedronken? Ja. Maastricht tegen Sittard, Marotte tegen de Tempeliers. 3, 2, 1. Ik zeg gelijkspel. Ik zeg 1-1. Applaus voor de prinsen. En ik huur dat Jolien Lins op dit moment weer in Studio 11 staat. Studio 11, hoe is dat ook alweer? Ja, welkom in Studio 11, de muziekstudio van L1. Oftewel de natuurlijke habitat van Ruud Kleine. We hebben hem de opdracht gegeven om de schoonste, meest krakende, meest nostalgische, oude carnavalsklassiekers op te duikelen. En dan heb ik het dus niet over digitale muziek, maar over LP's. Hij is al in Kerkrol geweest en in Venlo. Ruud, waar gaan we vandaag naartoe? Naar Midden-Limburg. Liep me wel makkelijk om naar een munk te gaan met Big Benny en de Veldmuis binnen. Dan scoort ze toch punten met, hè? Heel goed. Ja, smerig toen ook nog het zeem in de moel. Ik wil nog geen applaus van Big Benny. Nee, Benny, gewoon best wel niet. onlid, Is ze hè? er blij met dat van een munk? Ja, Ben zit te knikken daarachter. Dat kunt gewoon Geef ze dan schoon. in plaats van Big Benny dat u? Nee, ik ga nog niet doen. Daar had de Veldmuis binnen. En weet je wel ik daar gans geen muis eten, hè? Een uil, toch? En Is dat loopt 3, dat? ja? Hij zit gewoon te knikken. Dan had ik hem totaal niet. Met de 3 Peters is zo soepel wanneer het op carnaval aankomt. Dat kan gaan en hoe. We gaan het aan nu voor deze plaat. Dit is een verzamelaar. En moest kijken voor wat voor een schandalige prijs dat ze hem in de tweedehandszaken krijgen. In €1,95. En dat zou ik alleen al geven, dat geld voor dat liedje dat ik gewoon drieën, hè. Dus dat is te weinig. Dit Ja, is niet natuurlijk wel. gehaald. Dit hoort ze gewoon op. Dit ligt op schoot bijna, zeg maar. Het is gewoon bijna gratis en voor niks. Dat prachtige uur zit ook trop van Remung. En het is een liedje dat rupt gans Remung op om de hengen neer te slaan en om samen vasteloven te gaan vieren. Zou voor in zijn tas doen? Ja? Zou Big Benny weten welk nummer dat is? Ben, huur ze weg? Ja, welk nummer gaat verdrijven? Zo begon u weten, kent u al niet. Wat is dit met een veldmuziekant? Of dit achter, ja. Goed, de spanning. Ik ga het even opzetten, jullie in de kumpen. Ik hoop dat het op de goede snelheid zit. Het zal vast wel. Ja, kijk, de noot pakt. Schraap Puts had dit uitgebracht bijvoorbeeld. In een soort ska-versie. Maar dit is het origineel van Mathieu Moore. Ja, bekende romansen. Ja, zeker. En vind ik Maastricht En dat werd ook een metgezongen, beetje kijk. leuk. En Sittard. Jawel. Ik zie ze toch wel een beetje mee bewegen.
Ja, het kraakt een beetje, want hij leggen het veren op Ja, van de maar- klont die handjes met veren gegooid heeft. Dus het is echt slechter dan het origineel, zeg Het is maar. ook de charme, zo'n plaat. Ja, hè. absoluut. Ik vind het eigenlijk leuker klinken dan een cd. Het moet een beetje kraken en dat leert echt de echte vinylliefhebbers aan dat. Dus die dat de muziekwinkels ook wel immer meer vinyl oppakken. En dit zal niet meer opnieuw uitgebracht worden, denk ik. Maar daarom liggen ze dus voor €1,95 in de winkel. Gaat dat zien. Prachtig kleedje, de Nul. Vind ik echt leuk om dit te beginnen. beginnen. Bodemprijzen tussen krijg ik zo snel naar de winkel rennen. En ja, wir blieven in Remeu. Big Benny is hier. En Big Benny gaat natuurlijk zingen Limbo Party! Hey! Limbo party, olé. Alles is hier oké. Limbo party, olé. En de weg in tabé. Limbo party, olé. Alles is hier oké. Limbo party, olé. En de weg in tabé. Limbo party, olé. Alles is hier oké. Chique body, olé. En de weg in tabé. Ik sta nu met mijn kamera gezellig aan de tand. We hebben met z'n allen geland. Fleurie met fiches en een bloemie. Wat hebben we weer toch geen plezier. De vrouw die komt met binnen, de barbecue los. Het feestje kan beginnen, oh jee. We gaan hier in mijn mokka, ik zeg toch geen idee. En op het laatst drink ik er nog twee. Oh jee, oh jee. Limbo party, olé. Alles is hier oké. Limbo party, olé. En de weg is daarmee. Limbo party, olé. Alles is hier oké. Chique body, olé. En de weg is daarmee. Oh, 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 oh. Limbo party, olé. Dat ene halve liter zit ik me in de moe. Zo lekker spullen, dat vind ik cool. Oh yeah! De maag begint te draaien en dan snel naar de play. En morgen gebeurt hersenpieté. Oh yeah! Oh yeah! Limbo party, olé. Alles is hier oké. Limbo party, olé. En de weg is daarmee. Hey, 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 hey. Limbo party, olé. Alles is hier oké. Chique body, olé. En de weg is daarmee. Oh, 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 Limbo party, olé. Hey, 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 hey. Oh, oh, Limbo party, olé. Hey! Ja, Limbo Party, Big Benny. Ja, ik voelde net toch het concurrentiestrijd toen het over de Ul ging en Veldmies. Wie zit er precies? Nee, maar zo wordt het vastelopen speel gespeeld weer. Hè? Ik bedoel, dit is bij ons een stadsvereniging en de Vijfmus is de vereniging van het veld. En dat is een klein beetje katten tegen elkaar. Dat is teamvereniging, toch? De Vijfmus is mijn vereniging, ja. Met zijn prins geweest. Ja, ik ben inderdaad prins geweest, 1994. Van het pak hebben ze een bungalowtent gemaakt. Wat was er toen dan aan de hand? Hoeveel weigden ze toen? 176 kilo woog ik toen, ja. Dan gaan we dadelijk alles u verhuren, want Big Benny gaat nog aan de bar zitten. Bereid zich er rustig op vuur, de Christen Tiet, want we gaan nou eens mini-Limburgs butenkampioenschap. Vergeet het groot Limburgs butenkampioenschap. We hebben precies 3 minuten voor de beste butenredners van Limburg. Vandaag is hij Vernaus, hij houdt bloemen bezig. Hij zag al aan het... Prins Jo moet even van de kant, want Arrie staat hier in de weg. Die bloemen, ja, die zou ik krijgen, misschien naar de buurt. Laat voor eerst gewoon luisteren en een groot applaus voor Vernaus. Ik ben binnen! Hey, ik word zondagavond naar Boer
zoek vrouw naar de gele geer aan het kijken. Hè. Gij op een uur of 11 in één keer de bel steekt hij. Gaston van de postcode loterij bij mij aan de deuren. Goedenavond. Ik kom u de cheque brengen, zegt hij. Ik roep gelegen de keuken naar de vrouw. Zij behoort met boterhammen smeren. Ik ga morgen in mijn werk, hè. Zet Gaston, wat doe jij voor de kost? Ja, ik zeg, ik ben perschef bij Appelsientje en... Ja, zegt, wat doe jij dat al langer? Ja, ik zeg, ik heb van tevoren altijd in een Volkswagen garage gewerkt. En toen zei de baas, als je goed zichzelf weggeeft, dan krijg je een nieuwe Polo. Ja, wie toen met zo'n slaag ook gepakt, toen zei wil ze erin met kort of met lang moeten. Geweldig. Dan zegt Gaston, heb je alles wat gewonnen in een loterij? Ik zeg, ik heb 1 keer met kinderen in een wc-burstel gewonnen. Maar de 4e dag was ik toch alweer wc-papier aan het gebruiken. Dan zegt Gaston, dan heb ik goed nieuws, want vanaf vandaag word jij de gelukkigste man van heel Limburg. Ik zeg, nou... Dan kent u mijn vrouw nog niet. Hey, de gooft op ik de cheque. Ik zeg, non de ju. Nu val ik in ene slaag boven de balken aan de normen. Dan zegt er, dan schenk je toch wat aan een van onze goede doelen. Hey, nu heb ik gelijk voor de PVV van Geert Wilders een nieuw touringcarbus gekocht. Ja, om onze Geert het gevoel te geven dat er 56 zetels zijn. En toen heb ik midden in de nacht bij mijn overbuurman aangebeld. En de duit met een sloperig gezicht op. Zet er, ik zeg tegen hem, ik heb de postcode kanje gewonnen. Ja, zet er, dat had ze me toch gewoon morgen vroeg wat kunnen vertellen. Ik zeg, ja, maar ik wil niet de enigste zijn wat er die heel nacht voor wakker liggen. Ik zeg, mijn vrouw die druimde s'nachts al weken dat ze met een miljonair getrouwd wordt. Ja, zegt er, doe maar blij, want mijn vrouw die denkt dat er vandaag als ze door een stad lopen. En vanaf dat ik de prijs heb gewonnen, werd ik constant benaderd door mensen die het van mij willen. Eergisteren stond er een van het leger des heils aan de deur. Meneer, zegt er, ik kom rond. Ik zeg, ja, ik nu ook. Gisteravond ging de bel 2 kinderen met een collectebus. Ik zeg, potverdorie, dan heeft de kriest er het van. Nee, meneer is alleen van die wies naast. Het is de bedoeling dat wij wat krijgen. Wij komen geld ophalen voor kinderen zonder ouders. Ik zeg, weg, wezen. Ja, en groot applaus voor Fernhout. Ver, kom er even bij. En dan komen toch eindelijk die bloemen. Van de andere kant, en misschien ken ik nu eigenlijk die bloemen gewoon in, of niet? Ver, 2-voudig butenkampioen. Ja. Dit wordt een van die winnende buut. Yes. Wat maakt zo'n buut nu zo goed? Wat is het geheim van een goede buut? Ja, wat is het geheim van een goede buut? Het moet in zich zitten. Het is die ganse DNA, zal ik maar zeggen, dat moet in die buut zitten. Du moest er helemaal in zitten. Ja, du moest het zien. Du moest niet vertellen over hem. Het typetje, daar moest je helemaal inkroepen. Dat is eigenlijk het belangrijkste. En wie komt ze zo wie? Want dat lijkt me dan een heel proces. Dat is wel een heel proces. Kijk, ik doe meestal 2 jaar over een buut. En ja goed, de eerste jaar schreef ik ze, dan maak ik ze. En dan wordt het get verfijnd. En dan wordt er nog dan geschaven. En dit troet, dat wordt erin. Ik bedoel, ik blijf toch gewoon constant tijdens het optreden met bezig. Ik blijf... Deze buurt is toen van 2011, maar ja, dat verandert steeds weer. Dus ik blijf even goed aan het schaven. Dit jaar was tijdens het groot Limburgs buitenkampioenschap Pizza Courier. Er komt aan de zaal binnen met een ganse stapel pizzadozen. Ja. En toen zag ze, na het optreden zag ze meteen eigenlijk, hier hou ik niet zo'n goed gevoel over. Waarom? Ja, goed, ik heb een heel belangrijke fout gemaakt, maar die ga ik natuurlijk nog niet vertellen. Ja, jawel. Ja, goed, ik heb een heel grote fout gemaakt al met de opkomst. En, ja, toen vult ze direct aan. Ik bedoel, toen merk je in andere zalen dat het, daar gaat het gigantisch goed. En in deze zaal, daar ging het net
er wordt net even gaat beter dan zich daarover. En ja, goed, ik bedoel... Dus je vult dat zelf wel aan dan op dat moment? De vulse het publiek, dat pakt ik of dat pakt ik niet. En... Frans, dan even, wat voor een gevoel heb je zelf over deze mini-buurt? Ja, prima. We gaan zeker boven de 75 goed komen, toch? Dat is gelijk de gemiddelde leeftijd van de seniorenclub, ja. We hebben het scorebord, daar stonden alle buurtreders op die meedoen daarvoor. Maar dat meten we met dit geluidsapparaat als geen ook enige kind laten huren door middel van lachen. Wie leuk Gevernaus vond, wie Kwantgenum vond, dan met dit apparaat alles precies. Laat maar komen. Jolien. Stil. Nee, wacht. Want met zoveel wijd kunnen we niet lezen. 63,11. Fascinerend. Proficiat Vernaus. Dus dat is gedeeld eerste en benieuwd weer door morgen in het kleine Limburgs buurtkampioenschapstijd. En we gaan nu naar de bumper. En dan komen we dadelijk terug met iets heel anders. Ja! De Quinceprijs met Prins Jo de eerste. En Prins John, ook de eerste hè? Nee, de tweede. Prins John de tweede. De klomp, kom even naar voren, want geen iets scheidsrechter, want anders moet ik zelf tellen. Dat is lastig. Ga ik achter ons stonden en tellen weer het meeste goed en fout in. De Prinsenquiz, ene antwoord, patje op. Andere antwoord, patje af. Moet je zelf even doen. Normaal gaat het heel snel. Ik zal het vandaag iets langzamer doen. Eerste vraag. Daan Gon de Lemkes aan is een liedje van... Maastricht. Angelina, wat is de beginregel van het derde couplet? Is dat muts op, die met 10.000 dromen over la vie? Of is dat muts af, die met 10.000 dromen over l'amour? Muts op of muts af? Allebei muts af, 1-1, yeah! Tweede vraag, het gaat supersnel. In Venrooy, routes op donderdag voor de Vasteloven van een roetsbaan en een plas water in. Wie hit dit succesvolle evenement? Is dat muts op, de Vastelovens roets? Of muts af, de Vastelovend ploens? Muts op, roets, muts af, ploens. Het goede antwoord was roets. Oh, joh. Het staat 2-1 voor John. Dat betekent dat dit ook laatste kans is om nog wat van de Vastelovend te maken. Ja. Ja, op stijl. Daar hebben ze geen prins, maar daar hebben ze een Vos Lucifer. Wie houdt een drummer? Wie houdt een drummer van de Nederlandse band? Lucifer. Wat het muts op, Cesar Zuiderwijk of muts af en Huisman? Tijd gaat nu in. Allebei muts af, dat betekent allebei een punt. Eindstand 3, 2, yeah! Dat betekent dat Prins Jo uit Beeldmond en Prins John alle eer kreeg. En een medaille van de gesubsidieerde zender L11. Alaaf, applaus! Over prinsen gesproken. De ene prins met die bungalowtent. Dat waren een roze prins. Kijk maar mee. Want in zo'n ritme heeft mij goed genoeg. In mijn fijnruimte Ja, Ben, daar had ze hem zelf op Facebook gezet, hè, dus dan is het ook zelf schuld. Ja, geweldig. Ja. Wat een bijzonder pak was dat. Ja, dan pakken ze nog zelf en is hij kleiner geworden. Het is inmiddels 20 jaar geleden, denk ik. Wat herinnert ze zich de rest van die leven van dit jaar? Ja, een hele hoop, maar op dat moment is het de belangstelling en dan vult ze toch een klein beetje in de gaten. Ik bedoel, iedere prins maakt het met. Ik had het geluk dat ik met zingen door kon gewoon. En heel veel prinsen, ook nou het prinsje op dat ze een klein beetje wegzakken. En ik zeg altijd, dat is niet nodig, want pak dat krijg je. En iedereen, ik bedoel, wie de senioren en wie de kinderen en overal duizend ding. En uiteindelijk komt er een moment dat ze af moest rijden. En op dat moment moest ze eigenlijk ook groot zijn, want dat betekent toch dat ze een jaargang die vereniging heeft voorgedragen. Ja, we zitten hier met die broer, Groet Forse van de Veldmuis. Ja. En dat ging samen al jarenlang het Prinsentreffen in Remund organiseert. Ja. Komende dinsdag is dat weer. Ja. Is dat eigenlijk ook een smoes om weer even allemaal ook een beetje prins te zien? Ik denk dat dat een smoes is, maar ik denk ook dat het gewoon proberen is die prinsen bij elkaar te brengen. Want als je op zo'n dag bent, wie aanstaande dinsdag, dan treft je meer dan 200 prinsen. En dan heb je met lakzoon, en dan heb je met gymzoon. En dan heb je met een spijkerbox, en dan heb je met een smoking. Maar als je dat hele speel ziet, en al die veren, en dus het verschil tussen de stadsvastelovend en de weekvastelovend, het werd overal gevierd.
dan is dat zo'n kick. Dat is gewoon prachtig. En al die mensen maken eigenlijk precies hetzelfde mee, hè? Van binnen. Ja, in principe zijn die allemaal prins, wat Ben zei, die beschrijft dat ook. Die werden in het dorp net zo goed geëerd als dat ze staatsprins bij wijze van spreken. En dat is zo fantastisch om dat te mogen opzetten. We zijn het eerste jaar met Ben begonnen met 34 prinsen. Ja. En we zitten nu over de 2 jongen uit alle weenstreken, van die kant van de grens en van die kant van de grens komen ze. Alleen mijn streek, die hebben we nog niet gezien, maar die hebben niets met Romein gelukkig. Nee, die hebben gewoon een vol programma hier, denk ik. Hè? Ja, dat is het. Die hebben het heel druk. Maar in grote en ganse is het zo dat al die lui, die kunnen door pure vastelavond snoeven. Op allerhande manieren. Het rijgesteren naar Duitsland. Als het er komt, dat is voor een doorsnee. Het echte of gewoon het echte van ja, die komen die aan en dat is gewoon voor een prins uit een dorp rondom Romein. Ja, die weten niet wat ze zien. Wat gebeurt met hier allemaal? Rijgesteren. En is dat wel eens lastig, al die protocollen? Want het is natuurlijk, we maken er een grapje over. Maar natuurlijk, die stadsprinsen willen niet met iedere weekprins vergeleken worden. En Donneven stond op een buun. Ja, goed, dan moeten ze wegblijven. Hè? Ik bedoel, op dit moment is iedereen prinses. Dan ben ik heel eerlijk in. We komen naar het prinstreffer toe. En iedere prins, als ze nu stadsprins is of het prins van de voetbalclub, de best prins. En we waarderen ook iedere prins wie er door is. En iemand zit er niet goed tegengekend. Dus zou ik zeggen, blijf lekker douchen, jongen, we hebben er zat. Ja. Nu is het in de Roemeense politiek eigenlijk het ganse jaar vastelovend. Wat maakt dat prinsentreffen nu nog bijzonderder als de rest van dit jaar? Het maakt het bijzonder dat de nieuwe burgemeester die we nu hebben, die komt dus aanstaande dinsdag ook dat spektakel openen. Dat u de reveur duikt bij, maar die is ervaren in vastelovensland, want dat heeft ze in Holland ook gevierd. Voor de eerste keer komt ook de prins van Gelder op naar Romein toe. Alle gemeenten. Ja, en wat maakt het bijzonder? Met vastelovend is het de spegelvuur, Romein, hij is dus het hele jaar de spegelvuur, dus daar hebben we eigenlijk niet zoveel moeite mee. Maar dan is het roos even wat anders en we kunnen er gewoon mee omgaan. Ja. En trekt Ben zijn roze pak weer aan? Mensenpak? Nou, ik moet eerlijk zeggen, dit is mijn jongste broer, maar ik wil niet hebben dat er weer een roze pak in zit. Ja, maar ik moet ook eerlijk zeggen, Frans, dat pak je niet aantrekken, dat ik even de auto vast raam wil weer. Mogen we eigenlijk ook komen? Wie doet het normale niet-prinsen? Wie van de klomp? Die gaan. Want dan moet je ook goed komen kijken naar die prinsen. Ja, gratis entry, hè? Gratis entry. Als 4 organiseren is het verloren. En ook de kleppen, of die niet? Ja, nee, met kleppen moest je. Dat doen we dat samen. Oké, dan nemen we toch wat muntjes mee. Dinsdag geen programma. Nee, kom, als de klomp komt, kom ik ook. Ja, oké. De klomp? Ja. We willen maar gezellig maken. Het laatste woord is voor Ben. Nou ja, ik moet zeggen, we hebben goede artiesten staan. De klomp moet eerst op bewijzen dat ze goede artiesten werden. Dus, Dames en heren, Big Ben en Big 3! Ja, Jolien, volgens mij, wat ben ik nou weer, Ja, Jolien? ik kom uit de backstage artiestenruimte samen met Rappe Peti. Ik dacht iets rapper Peti, maar dat is niet zo, hè? Rappe Peti. En waar komt het vandaan, Rappe Peti? Even kort ook best metgenomen met komen met de senioren van Stijn. Dat is eigenlijk een oud collega van mij. Ik ben eigenlijk aardbolstoffeerder, zo gezegd, stratenmaker. En daar is dat ontstaan. De collega van mij is overleden en die noemde me gewoon zo, Rappe Peti. En zo is de naam ontstaan bij beat zingen. Rap, het is heel erg snel. Die best al 3 keer op rij heb ze gewonnen. Ja. En Stijn met de liedjesconcours. Ja. Nu is het moment om dit te laten zien aan de rest van Limburg. Wie heeft die nummer? In mijn vastelovenstempel. Dit is het moment.
gezanig, daar scheed ik niks meer op. Met vastelovend willigens gerangig aan de kop. In mijn vasteloven stempel, kunsten niet binnen, zonder een stempel. En de stempel kruist de pas, als de verop geest in de spas. In mijn vasteloven stempel, kunsten alleen over een rempel. Als het me goed gemutst naar binnen gaat, en die hart voor vasteloven snijdt. Als het me goed gemutst naar binnen gaat, en die hart voor vasteloven snijdt. En die hart voor vasteloven snijdt. De klomp, kom, de klomp. Ja, nu, kom. Want we hebben bijna alles gehad. Wat gaat er gebeuren? Alleen de klomp Wat heeft nog gebeurt? niet gezongen, hè? Wat in de plaats Je had nog niet gezongen, toch? Ja, we zullen allemaal niet meer mogen. Nee, dat halve uur begon. Tot morgen. Aie.